Eerlijk te zingen in bouwvakken. Klaar voor een geweldige ambiance. Altijd bezig met de muziek. En ja, we hebben nou 3 nummers. 1 keer in de eeuw, nooit meer naar huis. En verslaafd aan de Dakar natuurlijk. Hè. Dat is ook een supergoed nummer. Ja, dat gaat over de Dakar. Hè. De Dakar is, ja, dat is heel hot. En ja, ik ben in Valkenswaard ook verschillende... Oh kijk, ik heb mijn telefoon ook nog af. Maar ja, ik neem nog even niet op, is het goed. Maar dat is ook een van mijn nummers, dat horen jullie wel. Hè. Ja, ja, maar in Dakar, ja, dan zijn we in Valkenswaard geweest. Hebben we dat nummer op een beetje gepromoot overal. Jazeker, op YouTube hebben we verschillende videoclips. We hebben ook een eigen site nou gemaakt. Ja, we timmeren hard aan de weg en we proberen er iets van te maken. 1 keer in de eeuw, hè. Dat is ook een nummer, 1 keer in de eeuw met het busje van de bouw naar de sneeuw. Dat gaan we dit jaar met de carnaval doen. En ja, bij ons is het al heel erg bekend. Mensen die het in de buurt wonen bij mij, die hebben het al verschillende keer gehoord. Ze zijn allemaal laaiend enthousiast, dus ik hoop dat ik zo heel Nederland kan bereiken. Hè. Daarvoor sta ik hier. Op de bouw sta ik ook altijd te zingen. Als ik me half ken, doe ik het helemaal. Maar ja, soms moet het wat stil zijn. Hè. Strenge eisen allemaal. Hè. Geluidsoverlast, en dat mag niet. Ik heb nogal zo'n harde stem, dus ja, dat krijg je. We komen van de bouw. Het is een heel geschouw. Dat is wat ik graag doe. We worden daar nooit moe. Ja, dat is je, hè. Dus ja, ik zet hem even uit. Volgende keer. Houdoe.